Daar zo. Dat was het. Bisa bikin satu jam ini, bisa latih kerja. Oke. Sekarang no. Gila deh. Sampai. Yes. Risik sama kiri. Kita langsung selesai. Bisa tahu. Repeat. Tim zo klein. Ore is het dubbel 2 4 3 1. Weet je wat ik alsjeblieft dame? Je moet die mensen op die lijn mag praten. Wat op die lijn praten. Is je 3 gewoon bezig? Is je dan niet de oorlog schakel hoor? Ik laat het praten. Vertrouwen. Ik ben niet vertrouwen, dan moet je het aan. Sal jy net 'n oomblik vir my 'n andere dame? Dankie, ek het gesukkel om weer te kom na u toe hoor. Bezig is man. Môre vriend. Daar ook kan je nog zien die dame, maar het lang staan, want daar staan. Waar staan we nou weer? Nommer is te brengen. Mag ik praten? Morgen in September. En 3 keer. Net 'n oomblikkie hoor. Wat is dit? Die plaats? Ja, maar ik ben niet begin. Ek gaan weer kom dame hoor. Dankie. Nog 'n vraag? Nog 'n vraag?